dappere leeuwen en leeuwinnen, Gino terug van Friends for Truth. Ik probeer mijn belofte te houden naar jullie toe en toch hier en daar iets te vinden dat ik interessant vind om terug naar jullie te brengen. We zitten letterlijk en figuurlijk, zelfs al zou je misschien zeggen, ik zie het niet, ik kan het je garanderen dat het zo is. We zitten letterlijk en figuurlijk in het oog van de storm. Dus letterlijk in het oog, dus elke dag komen de zaken naar boven, dus ik ben daar constant mee bezig. Maar vandaag zal ik proberen ook aan te tonen, dus op een financieel-economische manier, via dus het volgen van een interview van Andrew McGuire met Bill Holter. Dus eigenlijk allebei zijn ze enorm specialist in de wholesale en in het begeleiden van mensen naar goud en zilver. Dus naar reële assets in feite. Super specialisten in feite, echt allebei. En dus zij gaan aan de hand van bepaalde vraagstellingen, gaan ze dus eigenlijk aantonen dat de markten eigenlijk compleet gebroken zijn. En je mag niet vergeten om dus eigenlijk, laten we zeggen, de chaos te doen starten en alles in feite letterlijk te gaan heropbouwen, moet eigenlijk eerst alles letterlijk in elkaar steken. Het moet dus allemaal in elkaar tuimelen. We gaan daardoor allemaal door een chaos gaan. We gaan allemaal daardoor pijn hebben, of dat we nu heel rijk zijn of minder rijk zijn. Het zal dan inderdaad alleen maar minder pijn doen voor de hele rijken, alhoewel soms zijn ze zodanig materieel of greedy, de echte materialisten, dat ze daar eigenlijk nog meer pijn van hebben dan eigenlijk de mensen die minder geld hebben. Maar we gaan naderhand ook nog wat conclusies maken, kleine conclusies na dus dat interview van Bill Holter met Andrew McGuire. Maar het komt erop neer, dus financieel zijn de markten gebroken, dus financieel heel ons systeem is nu in elkaar ontvallen, ons westers systeem. Dat tegenover die meehelpt heel het systeem in elkaar te laten vallen, is de BRICS. Dus de BRICS is Brazilië, Rusland, Indië, China en Zuid-Afrika. Maar ondertussen hebben we BRICS Plus, waar dat Argentinië, Chili, Saudi-Arabië, ook mogelijks, Iran, hun vraagstelling doen om officieel toe te treden. En daarnaast in feite heb je dan de Afrikaanse landen, maar ook heel veel landen in het Midden-Oosten en ook in Azië, die in feite, laten we zeggen, niet meer willen meedoen met de petrodollar, met de gewone reservemunt, de fiat, euro, dollar, yen, Britse dollar, noem maar op. In feite allemaal zaken waar dat er niets achter zit van waarde, niets. Gewoon fiat, dus gewoon lucht, omdat we erin geloven. Denken we dat dat eigenlijk geld is, dat dat een currency is, maar eigenlijk is dat niks. Dat is in 71 niks om ons, de westerse wereld, in feite, of de wereld eigenlijk op dat moment van de goudstandaard afhaalt, om dan eigenlijk ongebreideld geld te kunnen creëren. En dat was eigenlijk ook geweten door de slechterikken. Dus het is daarvoor dat eigenlijk Klaus Schwab in zijn boek en anderen in feite, Harari en heel veel anderen, duidelijk spreken over de Great Reset. To reset wil zeggen, zoals ik het weet, maar ik ben geen IT-kenner, we doen op een knopje en heel onze computer wordt terug op onze televisie of gelijk wat, wordt terug op nul gezet. Maar dus de slechterikken in feite, kabal, noemen het eigenlijk geen reset, maar ze noemen het the Great Reset. Ze zeggen ook, de Klaus Schwab in zijn boek, of anderen ook, van you will own nothing and you will be very happy. Waarom zeggen ze dat? Omdat ze eigenlijk weten dat het allemaal in elkaar valt. Maar natuurlijk, ze helpen daar ook mee, zijzelf, kunstmatig, om dat ook allemaal in elkaar te laten vallen. Maar goed, genoeg daarover. We gaan nu even volgen en we zien wel of dat er naderhand bepaalde conclusies nodig zijn die misschien nog niet behandeld zijn tijdens het interview. Dus we gaan terug het schermpje delen, zoals altijd mensen. Dus dat zal hier zijn, denk ik, als ik me niet vergis. Voilà, hier zijn ze. Dus we gaan ermee starten. Dat is Andrew McGuire en Seppes, ik weet niet of dat we hem zien, of dat hij gewoon zijn stem hoort van Bill Holter. Maar ik neem maar aan dat dat echt twee wereldwijde superspecialisten zijn, namelijk op goud en zilver, het echte goud van God, de echte waarde, zeldzame waarde, die kan zorgen dat het geld niet ongebreideld kan gecreëerd worden. We gaan ermee starten, mensen. In their right mind is going to use a December contract to hedge anything at this point. It is ludicrous and it tells us the market is broken and this Comex tail has wagged the physical dog once too many times. Dus hier begint hij direct al, dat is een klein stukje eruit, maar hier wordt direct de toon gezet.
The markets are broken, zegt hij. Dus de markt is compleet in elkaar aan het vallen. Je spreekt daar iets, dat is heel technisch. De futures van op hout voor november, future is het termijncontract. Zit in feite onder de prijs in feite, dan laten we zeggen, of zit boven de prijs, ik weet niet hoe dat juist mag zeggen, maar goed, zit eronder of erboven, maar dus in elk geval iets dat de markten niet kunnen onder de fysische prijs. En in feite zegt hij, de COMEX, COMEX is in feite commodities exchange in USA. En dan heb je de LBME, de London, wat is nu, bullion market in Londen. In feite, dus allebei worden daar heel veel via papier eigenlijk gecreëerd. Termijncontracten op papier, op hout, zilver, op andere commodities, op andere reële zaken. En eigenlijk die zaken worden nooit uitgeleverd. Dus dat is eigenlijk echt gewoon pure fraude, corruptie op het hoogste niveau. En corruptie kun je niet zeggen, maar in elk geval fraude kun je zeker zeggen. In feite heel de markt, de fysische markt van hout en zilver en van andere edelmetalen, maar ook van andere grondstoffen, is het heel anders in elkaar dan wat dat zijn met dat papieren. Maar dat is wel de prijs dat we zien, dat papieren gedoe. Maar dat heeft niks te maken met de realiteit, mensen. Vandaar dat goud en zilver gigantisch gaan stijgen in de komende. En het is niemand die daar de timing weet, weken, maanden. Maar in elk geval, een keer dat de markten breken, dat dus de beurzen gaan in elkaar tuimelen, wordt verwacht eind september. Maar goed, ook daar weer al, kun je nooit 100% zeker zijn, want de kabal is dus de oorlog volop aan het doen. Dus met allerlei massa's, duizenden miljarden dat ze dan injecteren, die dan gewoon naar die beurs versluist wordt, houden ze dan bepaalde uitspattingen tegen. Maar goed, het gaat toch moeten ontploffen, mensen. Ze gaan absoluut op dit moment, omdat de BRICS aan top komen is, het is niet meer de situatie like in 2008. De BRICS is veel te sterk nu. Dus Rusland heeft nu juist beslist om ook zijn eigen COMEX te maken in feite. Dus de Moskou, MWS, Moskou, WS. Allee, het is in elk geval dus een fysische markt voor al wat dat in feite reële materialen is, dus commodities, dus al wat dat nu granen of goud of zilver of noem maar op is, om daar eigenlijk de realiteit te kunnen hebben van de echte prijzen. Maar goed, we gaan nu echt wel verder gaan, mensen, en we komen er wel tussen waar nodig. Now, after we've got this ticking time bomb talking gold with the one and only Andrew McGuire. Welcome to Live from the Vault. Welcome to Live from the Vault. My name is Shane Miranda, and I'll be your host for this episode. And as you can see, I'm out of the vault once again in Costa Rica, beautiful paradise. And from the entire Live from the Vault team worldwide, we want to thank you for your continued support. And as you can imagine, the community keeps growing more and more every single week. And there's a lot to talk about during these historic times. And Andrew McGuire is in the house. Dus live from the vault noemen ze hun uitzending hier. Live, we zeggen live from the vault, vanuit de kluis eigenlijk. De kluis van het goud en het zilver eigenlijk. Maar goed, die zit in Costa Rica, dus je ziet hier achter hem. Hij zit beter dan wij in feite, denk ik. Maar goed, speelt geen rol. In elk geval, dus, hij zegt dus our community, dus de community van mensen die altijd maar meer en meer geïnteresseerd zijn in hout, zilver en in laten we zeggen, in meer de zeldzame, reële waarden in feite, is dag na dag aan het groeien. Dat is heel duidelijk en dat zal zeker niet stoppen. Dat gaat alleen maar nog veel meer aangroeien in de komende weken en maanden. House with an industry legend, the one and only Bill Holter. And they'll be talking right here today on Live from the Vault. This is going to be an amazing episode, and you won't want. Ja, Bill Holter volg ik persoonlijk al een heel tijdje nu, sinds toch een jaar of 2, denk ik. Ik heb zelfs al filmpjes van hem ook live gezet. Je kunt dat wel nog terugvinden, moest je kijken op mijn Rumble. Ja, bij de YouTube-kanaal dat we hebben, niet altijd, want er zijn verschillende filmpjes dat YouTube gecensureerd heeft en dus weggehaald. Dus niet alles staat erop, maar bij Rumble en BitChute, als je zoekt, Friends for Truth. Dus de voor is met de 4, Friends for Truth. Ga je feite al onze filmpjes kunnen terugvinden. It's a word. You know, Live from the Vault gives you access to information and updates that you just can't get anywhere else. And I promise this episode is no exception. Just before we get to talking gold with
Andrew McGuire, and our special guest, Bill Holter. Please help spread the word about this channel by hitting that like button, sharing and subscribing to this channel. And by the way, if you click on that bell, you will be notified in real time as each episode goes live. So let me introduce you to our special guest, Mr. Bill Holter is an industry legend and a financial writer and a precious metals expert. Ja, hij is ook nog financiële auteur, maar heel onafhankelijk, niet gebonden aan een of andere instelling. Hij werkt wel voor een instelling in het kader van dus hele grote houtshipments en andere dingen die moeten gebeuren. Nee, maar hij is financiële auteur, maar hij is echt al jaren dat hij verwittigt voor wat er nu aan het komen is. Dus het is niet zomaar een eendagsvlieg die zegt, ik ga plots een keer meegenieten van bepaalde stromingen. Dat is niet zo. Die is dus al jaren en jaren, tientallen jaren bezig met te verwittigen over dat er nu aan het komen is. En nu natuurlijk zegt hij, ja, nu is het allemaal gedaan, nu is het aan het ontploffen. Works alongside the iconic Jim Sinclair at jsmindset.com. And for more information about Bill Holter's work, just visit jsmindset.com and check out the link in the description below. And with that, let's head over to the UK and talking gold with the one and only Andrew McGuire and one of our favorite guests, Mr. Bill Holter. Dus in feite, Bill Holter is van Amerika en Andrew McGuire is UK. Who are you, Andy? Certainly is a favorite guest, and Bill, we had Bill on, I think last May, back 5 months ago, I think it was 4 or 5 months ago, and we've had a load of people, get Bill back, so we're very pleased to have you back, and thank you so much for sparing us the time today. You know, it's obviously, you know, I know you're also in the wholesale market, and that... Bill Holter is echt een zeer eerlijk, straightforward man. Hij is echt een Texaan, een straightforward guy. Dus echt, daar kun je naartoe luisteren en dat kun je ook geloven. That to me is that's a rare thing where we don't often come across fellow wholesalers, and it's good to get your feedback from what you're seeing from your side of things. What are you seeing from your perspective, Bill? First off, thank you for having me. Ja, dat is Bill, maar je hebt dat niet zien, maar je is I think more and more people know something is wrong. They don't know exactly what's wrong, but they know something is wrong. And just dat is een goede start wat dat hij zegt. In feite heel veel mensen, zelfs ook degene dat we denken, ja, die nog niet echt mee zijn met alles, wat dat niet altijd, ja, we begrijpen dat, de hypnose, noem maar op. Maar heel veel mensen voelen ook onbewust aan, klopt hier niet meer. Het is hier iets die niet klopt. Dus dat is wat dat eigenlijk, waar dat hij mee start. En ik denk dat dat een grote waarde is waar dat hij mee start. The direction of safe haven was always cash. And it still is cash. But the problem is cash today is trash. I mean, it's credit based. So I think a man's natural instinct when they start to, when they understand something's wrong, they become a little bit fearful, and that is driving a move toward the precious metals. Yeah, Bill, and it's as a... Wat dat hij zei, dus de mensen nog altijd volgen op dat moment een instinct, en op dat moment weten ze, voelen ze, oké, die inflatie, alles is hier aan het stijgen, ja, bij ons hier aan de benzinepomp, zoals dat we allemaal weten, in een jaar en een half tijd een verdubbeling per liter, zowel diesel, misschien ja, benzine een klein beetje minder, gas hoorde ik, natural gas, in het weekend van iemand van de bewuste burgers, die blijkbaar dat zo, ja, maal 3, maal 4 zou aan zijn. Ja, dat zijn toch allemaal zaken die duidelijk zijn. Ook kan je gaan winkelen, zie duidelijk dat je altijd maar minder en minder hebt voor meer en meer geld dat je moet leggen. Het is niet die producten op zich, maar het is eigenlijk die waardes van die currencies die in feite compleet waardeloos worden. En waar je dus inderdaad voor iets reëels, al is het maar eten, al is dat gelijk wat, dat je altijd maar meer en meer gaat moeten van die waardeloze dingen geven in feite, om iets waardevol of iets bruikbaar te kunnen terugkrijgen. En dat gaat uiteraard niet stoppen totdat het heel spel gaat ontploffen natuurlijk. Say it's so interesting to actually talk about what you're seeing on the wholesale market side and why. And one of the interesting things that I find is that when I speak to somebody who really has no appreciation of gold and they really don't, have never really thought about gold. And the first thing I say to them is, you realize that
the money you have in your bank account, which you do, that is an investment decision. That is a trading decision. And I don't know what it is in the US, but it's we've just had 10.1% recorded inflation. God knows what the real number is. I think it's 8 point something admitted in the US. But I mean. Dus eerst begint hij nu de inflatie. Dus inflatie, in andere woorden, dat is geldontwaarding. Voor de inflatiestijging van de prijzen is gelijk aan geldontwaarding. Het is tweemaal hetzelfde uiteraard, want het is omdat eigenlijk doordat het geld ontwaardt, de prijzen stijgen niet in essentie, het geld ontwaardt. En daarvoor hebben we optisch zien we dat de prijzen stijgen. Nee, eigenlijk onze currencies in feite zijn niks meer waard. Dat is eigenlijk wat dat eigenlijk de realiteit is. Hij spreekt dus de inflatie in de UK. Officieel spreken ze nu van 10,1, zei hij juist, in de UK. En in Amerika spreken ze van 8-9%. Maar uiteraard, de realiteit, wat de kenners over spreken ze van 25% stijging op jaarbasis. En we spreken dan nog niet over hyperinflatie, we zijn dan nog wel bezig over een hoge inflatie. That's a trading decision. So for every 100 grand you got in the bank, you just lost, tens of thousands a year. So naturally, then you step back and you have to look at alternatives. And of course, when people. Ja, de mensen staan erbij stil. Het eerste dat de mensen nodig landen op de bank, omdat ze zeggen, ja, het is daar veilig. Ja, ten eerste, in mijn ogen is dat niet veilig. Maar goed, ja, iedereen doet er wel wat aan meldt. Maar stel, het staat in cash, begint hij mee, het staat daar in feite, maar je zit bijvoorbeeld met een inflatie van 10%, dat is het officiële. Maar officieus natuurlijk, in de realiteit is het misschien 25. Dat wil zeggen, als je er 100 euro staan hebt, in feite het jaar nadien, zei je daar eigenlijk 25 euro van kwijt. Of met andere woorden, je koopkrachtwaarde daarvan, maar dat eigenlijk over gaat. Het avans voor te zijn staat er nog 100 euro. Maar wat je met die 100 euro nu bijvoorbeeld, bij manier van spreken, een karretje vol kon hebben, of toch een half karretje vol kon hebben in de Deleuze, of even in de Colruyt, of in de Carrefour, of whatever. Heb je nu nog 1/4 minder van dat karretje voor datzelfde geld. Dus met andere woorden, je bent gewoon een massa van je geld verloren, in essentie, in de realiteit. Start to step back and they think, oh, gold's a very volatile market. No, it's not. Because if you pull up a chart for the last 20 years, which gives you a proper view of how gold performs, well, US dollar is up something like 400. The gold is in US dollar terms is up like 400 and something percent. The British pound is down by something like 24%, and you've got real estate up somewhere between the two. So what's your view about when you meet people? Obviously, your world is full of people. Ja, de mensen zeggen, goud bijvoorbeeld is geen goede investering. Ten eerste, dat is geen investering. Dat is eigenlijk een bescherming van je koopkrachtwaarde, wat je daarmee doet. Dus als goud stijgt, in feite is dat gewoon terug met die geldontwaarding. Maar dat goud gaat niet mee met die geldontwaarding. Dat gaat in feite dan omhoog. Maar in feite gaat het niet omhoog. Bij dezelfde koopkrachtwaarde, wat hij zoveel met goud kost toen, laten we zeggen, 50 jaar terug. Ga je nog altijd eigenlijk de gelijkaardige zaken kunnen doen met datzelfde houtmuntstuk. Bijvoorbeeld, dat je 50 jaar ga je nu met datzelfde houtmuntstuk hetzelfde kunnen doen. Dus dat is eigenlijk een bescherming voor je koopkracht eigenlijk. Voor je levensstandaard te behouden in feite is goud, zilver en andere, laten we zeggen, reële zaken zeer goed als bescherming. Het moet dan ook nog liquide zijn op voorwaarden ook. Dus zegt hij in feite, goud in de laatste 20 jaar is 400% gestegen. Dus het maal 4 gaan. Dus dat kunnen we niet zeggen van weer andere dingen. En uiteraard het vastgoed is ergens, zegt hij, daar ergens tussen 0 en 400, ja, misschien ergens maal 2 gaan of zo, of 1,5, 2, dat het vastgoed gestegen is in diezelfde periode. With gold, but when you meet people, say in the bar and stuff, who don't understand gold, what do you say to them, Bill? Well, first, Andrew, I just want to make clear that it's not gold, it's not silver that is volatile. An ounce of gold 100 years ago is still that same ounce of gold today. What changes over time are the valuations of the currencies. Now, just go back to the year 2000, gold is up, 5 or 6-fold. So it's one of the best performing assets on the planet over the last 20
20 plus years. What has changed, that ounce of gold is still the same ounce of gold it was at the beginning of the century, but the loss purchasing gold. And that's where the price of gold is more greater. In dollar terms, euro terms, or what have you. As far as Hier legt hij nu juist uit wat ik daar pas al uitgelegd heb met dezelfde ounce of met dezelfde muntstuk of met dezelfde baardje hout of noem maar op. Dat je in feite nog altijd hetzelfde kunt doen, maar dat je bijvoorbeeld zelfs 100 jaar geleden kon doen, of 50 jaar of 30 jaar, speelt al geen rol. En omstandigheden gaat in feite altijd mee. Het behoudt je levensstandaard, het behoudt je koopkrachtwaarde in feite, het behoudt zijn koopkrachtwaarde. En het is gewoon omdat het geld altijd maar minder en minder waard is dat het goud eigenlijk stijgt. meeting someone who's not ever made any purchases before, I would say that a lot of people today know that something is wrong, but they can't put their finger on it. They don't know exactly what's wrong. And generally, I try to explain to people that we're living through the biggest credit bubble in all of history. And most people understand that because, for instance, if you ask somebody, is the US government broke? They'll 95% or more will say, well, yeah, of course they are, but it doesn't matter. And the bottom line is it does matter. Then as the conversation goes on, then I explain or point out that gold and silver. Eigenlijk zegt hij, is het een hele grote kredietbubbel waar we op zitten, dus een grote ballon van krediet. Eigenlijk, ons geld is ook gebaseerd op krediet, alles is gebaseerd op krediet eigenlijk. En die kredietbubbel is nu letterlijk aan het openspatten. Dat eigenlijk al moeten, ik heb dat tegen veel mensen gezegd, dat moeten openspatten in 2008. Ze hebben dan met gigantische miljarden, tienduizenden miljarden, ze zijn dat nu terug aan het proberen, maar je zit aan de andere kant nu met de BRICS nations. Met de BRICS, maar BRICS Plus, die al met de Afrikaanse landen en met andere landen erbij, we spreken al tussen 110 en 120 landen, die eigenlijk op een of andere manier rechtstreeks of onrechtstreeks met de BRICS samenwerken, heel dicht, of met andere woorden die weg inslaan. Dus dat is natuurlijk, ja, we spreken van 60, 65% van de wereldbevolking en ook 60, 65% ongeveer van de economische, laten we zeggen, productie en services in de wereld. Dus ja, en plus je zit ook met Rusland en China erin, dus twee gigantische militaire wereldmachten. Dus het is nu niet meer zo dat Amerika kan zeggen, maar je gaat het doen of anders gaan we dit en dat doen. Nee, dat is nu gedaan. Dus met andere woorden, ja, nu gaat het systeem gebroken worden, maar het moet ook gebroken worden, nee, want anders gaan we nooit uit onze slavernij geraken. Maar het gaat ons wel pijn doen, gelijk aan wie, zelfs wij ook, de wakkeren, de mensen die begrijpen, ook voor ons zal het nog pijn doen, maar misschien gaan we door het feit dat we mentaal beter voorbereid zijn, het ergens beter kunnen plaatsen en misschien gaan we ook wel voorbereid zijn op bepaalde andere niveaus en gaan we misschien daardoor iets gemakkelijker, mogelijks, door die pijnlijke periode geraken. Are the only two monies on the planet that have no liability. They're not issued by a government. They make no promises at all. All they are labor capital. It's already been used to when it's said and done, there's only two monies on the planet that cannot default. They cannot bankrupt. And that's the thing. Eigenlijk goud en zilver zegt, zijn de enige currencies eigenlijk, munten eigenlijk, geldwaarden zou je toe kunnen noemen, maar eigenlijk liever niet, maar misschien currencies of bepaalde munten in feite, die eigenlijk niet kunnen, die eigenlijk nooit kunnen in feite bankroet gaan, of die nooit kunnen failliet gaan, of die nooit kunnen naar nul gaan in feite. Dat kan niet, ze zijn aan niets gebonden in feite, ze zijn ook zeer liquide. En plus, ze hebben eigenlijk duizenden jaren al bewezen dat ze in heel veel ja, structuren in feite, in het verleden, ja, werden er muntstukken geslagen in zilver en in hout. We vinden er nog altijd terug, dus dat is al duizenden jaren werd dat al altijd aanzien als zijnde een heel goed ruilmiddel, een heel goed geldmiddel in feite. Dus het heeft gewoon duizenden jaren doorgaan en het is nog altijd zo en het zal terugkomen. En we moeten terug alles koppelen, terug aan hout en zilver. Of aan andere, toch minimum aan andere reële materialen die niet volatiel zijn en die niet kunnen zomaar verdwijnen. Right there is if you know something's wrong and you're trying to protect yourself, you've got to do it in a situation where you can't lose what you have. Yeah, Bill, and what an opportunity we have right now.
with the discount in silver and gold, and I just did a little piece just now, and I know you'll get this straight away, but it blows my mind, Bill, how some of these siloed people in the COMEX, the speculators, just are so out of touch, so blinkered to real supply demand fundamentals, and they're naked shorting silver. And I just did something today. Het is ongelooflijk, zegt hij, als ik dat bekijk. Dat is ook een super specialist in Andrew. Als ik bekijk wat er eigenlijk gebeurt op de COMEX en de LBME, dus dat er eigenlijk constant eigenlijk, ja, door die grote instellingen naked geshort wordt. Dat wil zeggen, ze verkopen eigenlijk goud en zilver eigenlijk via termijncontracten, futures, dat ze niet hebben en dat ze ooit gaan uitleveren. Dat is zo'n beetje de kooi die gemaakt is in die COMEX LBME. Dus een hele valse kooi in feite, waar dat die grootbanken maar zitten te traden met elkaar en zo in feite zaken verkopen dat ze niet hebben en zo de prijs altijd maar drukken naar beneden. Maar in feite door het feit dat dat nooit uitgeleverd wordt, maar dat de prijs nog altijd in de COMEX en LBME vooral dus bepaald wordt voor de wereld. En wij dan de indruk had, verdomme, dat goud en dat zilver, dat gaat niet vooruit zoals dat het zou moeten. Omdat het eigenlijk gewoon met papieren termijncontracten in feite op goud en zilver naar beneden gedrukt wordt constant. Maar dat gaat nooit uitgeleverd worden. Dus dat is een hele grote fraude, een gigantische bubbel die ook moet en gaat ontploffen nu. Door het feit dat de BRICS, het zou misschien 50, 60 of langer ontploft zijn. Eigenlijk, ze zijn er al zo lang mee bezig met, dus met dat naked shorten. Maar door het feit dat Amerika de baas was van de wereld eigenlijk, vooral militair dan toch, dus ja, kon er eigenlijk niet tegen geageerd worden en bleef en blijft het eigenlijk maar doorgaan. En komt die reële prijs er nooit uit. Maar nu natuurlijk, doordat de BRICS ook nog een keer Rusland nu eigenlijk in Moskou hun eigen COMEX, als ik het zo mag uitdrukken, nu creëren. Dus is dat natuurlijk, we spreken nu echt wel over een moment waar dat er geschiedenis gaat geschreven wordt en zal geschreven worden. And this morning when I woke up, the December contract. Now, this means something to you, I know. The December contract, not the September contract, the December contract was trading at a 5.4% discount to the spot cash market. I mean, I've never, in all of the history of me trading, I've never seen the December, a 3-month out contract, basically, that kind of expires on the 30th of November. And we're coming through to the 30th of August here. And basically we see this contract now starting to be discounted to the spot market. Well, we should be seeing a 30-cent contango. We should be seeing, so really what we're seeing here is an inverse $1,750 per contract problem. And I guess what I'm trying to say here is, it's just silver market has now broken, completely broken. How can you possibly use the COMEX silver market, which is, let's face it, the whole point of a regulated futures market really is for institutionals to be able to hedge legitimately, a refiner, yourself as a wholesaler, whatever, to legitimately hedge a physical or a spot transaction. So now we see the complete inverse, and it's to me, who in their right mind is going to use a December contract to hedge anything at this point? It is ludicrous, and it tells us the market is broken, and this COMEX tail has wagged the physical dog once too many times. Dus nu legt hij uit in feite, zegt hij, en op het einde zegt nee, de paper market van de COMEX en de LBME have been wanked, ja, ik denk dat je dat kunt zeggen, hebben te veel gebeten in de staart van het fysische, van de realiteit in feite. En zegt hij, eigenlijk is de zilver, en dan ook wel de goudmarkt, denk ik, maar hier spreekt hij over de zilvermarkt, in feite van de COMEX, dat papieren gedoe, die eigenlijk geen echte markt is, maar gewoon papieren fraude eigenlijk, die al zo lang bestaat met dat naked shorten, dat eigenlijk nu wel
helemaal in elkaar valt eigenlijk, zegt hij, in elkaar stuikt eigenlijk, ja. That's exactly correct, Andrew. What you're seeing is backwardation. In California, it's pretty much what it wants. They don't want to do it because they're going to get them out. So to see backwardation, it's like you said, the market is broken. Yeah, completely broken. I saw something you just did on Zero Hedge, which was really nicely done, Bill. I mean, really, obviously. Dat past, maar dat heb je wel allemaal goed gehoord. Dus nog een keer herhalen. Dus ook Bill Holter zegt nog een keer heel duidelijk. De market, dus ik bedoel daarmee dat papieren gedoe natuurlijk, is volledig gebroken. Dus die twee superspecialisten hier zijn allebei volledig akkoord. Dat is die markt eigenlijk, die papieren gedoe, dat gebroken is, dat kapot is. En door het feit dat er dus eigenlijk een disconto van 5 en zoveel procent eigenlijk ten opzichte van de spotprijs van Zilver, gaat dus eigenlijk het termijncontract die verkocht wordt dus met een disconto van ongeveer 5% lager dan de gewone prijs nu wordt verkocht. Maar ze krijgen hem niet verkocht natuurlijk, dat termijncontract van de kopers zijn er niet. Die willen dat eigenlijk niet kopen, omdat ze eigenlijk schrik hebben dat ze nooit aan effectief goud kunnen gaan, hier is het over zilver, nooit aan zilver gaan kunnen geraken. Dus met andere woorden, dat dus de kluizen wellicht meer en meer leeg gaan zijn en dat het eigenlijk letterlijk een papieren gedoe is, zonder dat er eigenlijk realiteit achter zit. Dus het schandaal is echt aan het openen en het zal ontploffen. That was the interview that you did there with American Watchdog, and what I was taking away from that, and hij zegt American Watchdog, maar het is eigenlijk USA Watchdog. Dat is ook een dat ik soms al een keer krik, dus waar ik soms al een keer een filmpje mee over gemaakt heb in feite. Dat is eigenlijk een vroegere CNN of ABC, ik weet het niet meer, investigation journalist, dus een echte, maar die op een bepaald moment niet meer kon daarmee leven met dat valse kabalgedoe en die dan volledig onafhankelijk eigenlijk zijn eigen kanaaltje gemaakt heeft, noemt USA Watchdog. And I've sent this to a few people I know, is the market, the markets are broken, and people don't understand how broken the markets are. Can you just expand a bit on that, Bill? Yeah, I think the word broken works, but I think the better word is all markets. And when I say all markets, I mean all markets are real. Just for example, dat de markets are broken is een goed woord, zegt hij. Dus ze zijn gebroken, maar zegt hij, eigenlijk moet je zeggen, alle markten, maar dan ook alle markten van alle reële dingen, zoals ook van graan en van olie en noem maar op, zijn eigenlijk gefraudeerd, zijn rigged, dus zijn eigenlijk vervalst, allemaal vervalst. Allemaal vervalst met papieren traders, die dat naar boven of naar beneden trekken, volgens dat past voor hun in feite, in hun winstschema. En dus het heeft niets met de realiteit te maken. Dus ook hetzelfde nu wat we zien aan de pompen hier, dat heeft ook niets met de realiteit te maken. Dat is eigenlijk de traders en de kabal natuurlijk, die dat kunstmatig naar boven trekken voor als pijn te doen. Maar eigenlijk kan je dan moest dan bekijken eigenlijk, wat dat eigenlijk de olie letterlijk uit de grond spuit. Maar natuurlijk met een beetje machine en alles, met een beetje zwart-wit aan staan. Bij Saudi-Arabië of Qatar of noem maar op, waar dat heel veel olie en andere toestanden uit de grond komen. Dan zullen we zien dat die productieprijs daar eigenlijk niet zoveel gestegen is. Dus al de rest eigenlijk daartussen zijn allemaal heel die tussenorganen in feite die met al dat geld gaan lopen en vooral de traders eigenlijk die het spel volledig vervalsen. You see it on a daily basis. Just look at Europe, look at the German market, look at the British market. I mean, your real economies are being filled. The winter's coming, it's only going to get worse. You're going to have people left and right without the ability or they have the ability to heat. Dus het zal nog veel slechter worden, zeggen nee, de mensen in Europa, vooral Europa, omdat we natuurlijk hier met de Nord Stream 1 en 2, de 2 is nooit echt geactiveerd geweest tussen Rusland en Duitsland, maar dan ook de 1. Nu mijn vriend Ruben,
heeft een keer opgezocht, voor Vlaanderen zouden we vooral toch gas krijgen van Noorwegen. Dat zou het overwegende gedeelte zijn, niet Rusland. Dus dat zou misschien kunnen betekenen, maar we gaan moeten afwachten natuurlijk dat we misschien in Vlaanderen, wie weet, misschien er met minder kleerscheuren dan de Duitsers vanaf geraken. Of de Fransen. We zullen zien hoe dat het gebeurt natuurlijk. Maar goed, het komt erop neer dat ze in Amerika, ook of in de UK, natuurlijk Andrew weten, dat we naar een tijd gaan, zeker nu de komende maand, het gaat kouder worden, dat we echt, we gaan door een donkere tunnel, mensen. Dat is zeker. Tenzij natuurlijk zeggen dat wij via Noorwegen, dat wij misschien bij de beter behoren, dat moet nog afgewacht worden. They can't afford to do it. So the real economies, the German manufacturing, across the board on the real economy, things are definitely shrinking. But you don't see that at all in the markets. I think that's it. Dat in realiteit, bijvoorbeeld Duitsland, ja, geraakt dan bijna geen gas niet meer. Hè. Dus met andere woorden zegt hij, automatisch en heel zeker is de productie daar ook van de grote wagenindustrie en zo verder, is aan het krimpen in realiteit. Maar zegt hij, de markten blijven maar doen wat er niks aan de hand is. Ja, dat is een beetje like de mensen ook. Hè. Mensen hier, hè. Ja, er vliegen geen bommen, hè. Dus voor hen is er geen oorlog bezig. In tegenstander dat een van de grootste oorlogen is die in 1000 jaar uitgevochten is, die nu uitgevochten wordt in feite. Hè. Maar het is een heel ander soort oorlog. Hè. Het is een oorlog waar dat ze ons via biowapens en dergelijke achter het hoekje helpen. Het valt zo niet op, maar het is toch volop bezig. En ook natuurlijk door de supply chains, dus door de aanvoerlijnen, zowel van energie natuurlijk, die natuurlijk de slagader is van elk land tot de energie en ook van de gewone mens ook. En dan natuurlijk de voedsellijnen dat ze afsnijden kunstmatig. Voor ons heel veel pijn te doen. Ja, als dat geen oorlog is natuurlijk, dan moet je een keer uitleggen wat een oorlog dan echt is. Dus het is volop bezig. In Duitsland is het enorm aan het krimpen, zegt hij. Maar eigenlijk in realiteit, de beurzen en dergelijke, zie je dat op dit moment blijkbaar niet. Maar goed, dat klopt natuurlijk niet. Het is allemaal vervalste mensen. Perfect illustration. There's no way they should be close to all-time highs. Yeah, and thoughts on, I mean, we have our thoughts on the US Ukraine war, essentially, that's going on right now. And I think one of the things that strikes me and most of the people I speak to, certainly from this side of the pond, is that people are now looking at that as if, well, this is really just a proxy war at this point. It's not, we don't... Het is heel belangrijk dat we een keer daarbij stilstaan. Dus dat is inderdaad zo. In feite, Oekraïne wordt momenteel gebruikt door de US en door de kabal-westerse wereld in feite, om eigenlijk het gevecht aan te gaan met Rusland eigenlijk. Dus ze hebben dat ook gedaan door de biowapenlaboratoria rond de grens van Rusland te gaan circuleren, om daar in feite de aanval te doen met biowapens op Rusland, om daar de bevolking zo op die manier achter het hoefje te helpen. En dat is dan uiteindelijk niet gelukt. Ze hebben dan meer en meer biowapens, maar dan ook natuurlijk de aanval op de Russisch sprekende, de Russisch sprekende Russen eigenlijk die in Oekraïne wonen. Dus in de Donbass en zo verder area. En finaal in feite is Oekraïne eigenlijk gewoon een beetje de dupe eigenlijk wordt gebruikt. Maar goed, dupe, het is ook wel een land die al een heel zwaar nazi-verleden heeft. Maar goed, toch een beetje gebruikt wordt eigenlijk door de US vooral en door de NATO. En daardoor de Committee van 300, dus de kabal in feite, om eigenlijk Rusland eigenlijk aan te vallen. Dat is eigenlijk, dus USA valt zogezegd niet rechtstreeks aan, maar toch doen ze het wel, maar ze doen het via ook Oekraïne, dus je noemt het een proxy war, dus bij proxy gaan ze dus een oorlog aan met Rusland via Oekraïne. Don't think for a single minute, and more people are thinking this now, think for a single minute that, or there's major questions, put it this way, that this is actually any desire to help Ukraine at all. This is the US military machine taking on Russia in a siloed, contained environment that puts Ukrainian people at risk, and everyone feels sorry for for Ukrainians. Of course, you feel sorry for anyone in a war. But I mean,
it really is worrying, because what in my view, or in our view, what the US has done here is put the problem on Europe. And whereas you guys are getting gas at under $4 a gallon, let me say, we're paying 3 to 4 times that. And people are now making a decision because the sanctions have affected Europe. Het is nu aan het uitleggen dat we dus echt met een probleem zitten in Europa, met een gasprobleem eigenlijk, letterlijk. En hij legt uit dat, ja, zegt hij, in de US is het misschien $4 een gallon. We zetten hier betalen we 3, 4 keer zoveel in Europa. Dus eigenlijk altijd nu het grote probleem aan, en zeker naar de winter toe, waar we naartoe gaan, dat we dus echt wel gaan mogen ons klaarmaken eigenlijk voor daar mentaal ons op voor te bereiden dat er daar moeilijkheden gaan komen. UK, where people are having to make a decision, do I eat or eat? I think something's going to kick back here, and I think Europe is going to have to make a decision at some point in this winter if they don't want to have riots on their hands to back off some of these sanctions. Can I just get your thoughts on that, Bill? Winter's coming soon, and those decisions are going to have to be made soon. I think it's pretty obvious, and it's not obvious to people here in the U.S. because the media is not reporting the truth on how the military exercise, operation, war, whatever you want to call it, is going. But in my opinion, what you're saying is Ukraine has just been put up as cannon fodder. With another $3 or $4 billion of military aid is being sent. So basically, the U.S. is sending dollars, and the Ukrainians are sending men, and they're getting slaughtered. Dus hier legt hij nog een keer datzelfde uit. Dus inderdaad dat Oekraïne gewoon gebruikt wordt als kanonnenvoer eigenlijk. Dus het geld vloeit naar daar, militaire middelen vloeien naar daar. Dus hier is dat ook enorm opvallend. Ik zit hier dicht, tamelijk dicht bij de kokzijde militaire vliegvelden in feite. Dus de laatste weken, maar eigenlijk de laatste maanden mag ik zeggen, zie ik er heel geregeld tussen C-130's, die grote transportvliegtuigen, die dus hier komen tanken en die dan weer vertrekken in feite. Dus ja, een transportvliegtuig die constant op en neer gaat in feite. Zie ze dan richting Frankrijk vliegen of soms ook richting UK. Dus ik denk dat er daar op een of andere manier een soort luchtbrug is die militaire middelen, maar niet vergeten, België zit ook in de NATO natuurlijk, middelen gaan ophalen om dan wellicht ook naar Oekraïne nog te brengen of misschien naar de landen daar rond in feite. Dus heel veel beweging in feite, maar in mijn ogen spijtig genoeg niet de juiste beweging dat we zo willen, maar bewegingen denk ik in het kader van de NATO. It just looks to like the United States is using Ukraine as a pawn. Now, from the other standpoint, like for a while, it's supposed to look like, according to Klaus Schwab and George Soros and Je maakt een stapje naar de New World Order, dus van Klaus Schwab. Met zijn boek van You will own nothing, you will be very happy. Je gaat niks hebben, je gaat zeer gelukkig zijn. Denk ik niet, eerlijk gezegd, dat we zeer gelukkig gaan zijn. Meneer Schwab. Maar goed, in elk geval, ik kan die mensen niet zien, maar goed, ja, het is waarschijnlijk geen mens eigenlijk in essentie. Of toch als hij eruit ziet als een mens, denk ik dat hij geen echte ziel heeft. Maar anders kun je niet doen dat soort wezens eigenlijk willen aandoen aan de mensheid. Dat kan niet. Dus nu zet hij daar een stapje naartoe. Dus naar dus die New World Order, dus de World Economic Forum gekend. Heel dat kabalsysteem, of een stukje kijk ervan. Dus daar gaat hij nu even over praten. The powers that be here in the U.S. In my opinion, go back to the Olympics when Putin and Xi made a joint statement. It's my belief that was the original announcement of
the new world order. Ja, dat is nu wel, nu moet je goed luisteren, want nu wordt het ingewikkeld natuurlijk. En het is dan dat er heel veel mensen ook in de war geraken, dat ze zeggen, ja maar ja, Poetin en Xi en Modi en Bolsonaro van Brazilië spreken ook van de New World Order. Ja, dat is hun New World Order. Je mag niet alleen kijken naar dat woord, maar je moet kijken wat dat Poetin of anderen uitleggen, wat dat, of ook de Xi uitlegt wat dat ze daaronder verstaan, onder hun New World Order. En hun New World Order is een multipolar wereld. Multipolar, wij zijn terug met allemaal nationaliteiten, met allemaal soevereine staten in feite, die, wat dat Trump ook van in het begin zei, het is met een level playing field, waar we eerlijk zaken doen met elkaar in feite, met een geniveleerd speelveld in feite, waar dat iedereen kan zijn spel doen op een eerlijke en een goede manier, om te zorgen inderdaad dat je eigen inwoners in feite, van je eigen soevereine staat, het goed hebben waar dat ze wonen. Ziet, dat is de New World Order waar dat zij van spreken. Dat is niet de Great Reset en de New World Order waar dat Schwab en Harari en compagnie in feite over praat. De slechteriken. Dus we mogen niet door elkaar halen, ze gebruiken dezelfde woorden van de New World Order. Het is inderdaad een nieuwe wereldorde die moet geschapen worden, waar dat dus de petrodollar, de reservemunt, de kabal in feite gewoon aan de kant geschoven wordt. En waar dat we eerlijk heel de wereld, heel de aardbol, heel de mensheid in feite in soevereine staten, multipolar, niet one-polar, like wat de New World Order van Schwab is één groot pot nat in feite, met wat technocraten en wat van die dikke slechteriken in feite, daar van boven, die bepalen wat dat heel de wereld moet gebeuren, en hoe dat ze ons gaan uitmoorden met één grote militaire macht in feite, die uiteraard niet meer voor tegen elkaar te gaan, want het is maar één pot nat, maar voor de mensen eigenlijk te bevechten, één grote politiemacht voor de mensen te bevechten, enzovoort enzovoort. Dus die wereld niet, maar de echte nieuwe wereldorde in feite die er moet komen. Dus dat is heel belangrijk dat je dat goed uit elkaar haalt. Als je over praat over de New World Order, is het dus absoluut niet in deze van Schwab natuurlijk. Because I think what you're saying, or what you're going to be saying in the future, is that. Sorry. Dan op de Olympics in feite, dus in China heeft Poetin en Xi eigenlijk een heel belangrijk akkoord getekend, zowel economisch als militair. Ik heb daar vroeger al over gepraat in feite. En daar zegt hij, is eigenlijk het begin van de echte nieuwe wereldorde, van de BRICS, die altijd maar aangroeit. En met dus de Afrikaanse staten die niet willen meedoen met heel dat spel niet meer, die zich nu beveiligd voelen met van vroeger hadden ze schrik van de militaire macht van Amerika, maar door het feit dat China en Rusland een gigantische militaire macht zijn, en zeggen ja, als bij ons komt gaan wij jullie wel beschermen tegen dus die aanvallende kabal van de US in feite. En op die manier in feite is die tegenpool nu serieus aan het groeien. The West is going to be in massive decline, and the East, if you read or before the military operation, basically what he's saying is that we want free and fair trade, and that goes along with the. Inderdaad, je moet dus Poetin, je moet dus wel, ja, hier de alternatieven, maar ik weet dat jullie dat uiteraard doen, ga je dus wel degelijk speeches vinden, die dan vertaald worden natuurlijk. Er zijn daar hele goede vertalingen tussen, eerlijke vertalingen. En het is heel duidelijk dat Poetin zegt inderdaad, hij wil naar een vrije, eerlijke trade, dus een level playing field. Trump is er ook mee begonnen in 2017 voor te zeggen, het is niet, we gaan dus de macht weer naar het volk brengen en ook wereldwijd willen we een level playing field, een echt evenwichtig speelveld waar dat iedereen kan zijn ding doen in feite, in samenwerking binnen de wereld. Maar ook Poetin. Ik zie zegt dat ook in verdekte termen kun je dat ook terugvinden. Maar niet vergeten, ik zie bijvoorbeeld zeggen, ja maar China is slecht. Ja, we zitten inderdaad in China en in elk land heb je dus een kabal, nog altijd een kabal, en heb je de anderen. Dus dat gevecht is eigenlijk in heel veel landen volop en in heel de wereld volop bezig. Dus de opiumspreiders van het is allemaal gedaan, het is allemaal een filmpje, dat is niet waar, dat klopt niet. Het is wel zo dat de Whiteheads volgens mij in bepaalde dingen heel veel controle hebben en laten de kabal doen om ze naderhand te kunnen inderdaad, laten we zeggen, berechten. Dat ze duidelijke bewijzen hebben wat dat ze allemaal verkeerd gedaan hebben. Maar het wil zeker niet zijn dat er geen oorlog aan de hand is. Dus dat zeker niet, mensen. So I think what you're saying is the New World Order, Russia, China, the East, they're going to be using currencies that are backed by oil, by wheat, by gold, by what have you. And here in the US, in the West,
as a whole, none of the currencies are back. So once Wat is er nu bezig? De BRICS in feite, maar heel die dingen willen dus wel currencies hebben, dus de ruilmiddelen, de geldmiddelen in feite, die gekoppeld zijn aan goud, zilver of aan reële zaken, reële, zeldzame reële zaken in feite. En hier natuurlijk zitten we aan de westerse kant, zoals dat Bill uitlegt in feite. Dus dat is Noord-Amerika, want Zuid-Amerika doet meer en meer mee met de BRICS. Dus Noord-Amerika, Canada, die natuurlijk onder druk zit ook van Trudeau, maar eigenlijk van de UK eigenlijk echt in essentie, onder druk van de UK. Australië, Nieuw-Zeeland, Japan, heel veel Aziatische landen ook nog die onder dat juk zitten. Maar goed, China is daar natuurlijk volop bezig. Die onder dat juk zitten van die westerse petrodollar nog altijd. En dus dat is gewoon fiat, dat is geld waar er niks achter zit, niks, nul. Dat is gewoon lucht, dat is gebakken lucht. We zijn hier bezig met gebakken lucht in feite. En die gebakken lucht zal nu, ik kan zeggen, vervrozen worden in feite en gaat uit elkaar spannen. once this thing comes to fruition and the smoke clears, then the West is going to have a problem importing goods from the East because I don't believe that Russia, China, that whole block, the BRICS nations, I don't believe they're going to accept. Ja, zeer belangrijk hier dat ik ertussen kom. Dus je mag niet vergeten, die BRICS-landen, maar ook dus de Afrikaanse landen enzovoort, zijn eigenlijk de landen meestal, kan niet zijn, in de USA hebben ze ook natuurlijk bepaalde grondstoffen, maar wat eigenlijk wereldwijd alle grondstoffen, of de meeste van de grondstoffen eigenlijk in de grond zijn. De rijke landen eigenlijk, de rijke landen. Wat is rijk? Rijk is niet dat je wat fiat, euro's of dollars hebt. Als ze het wegblazen, het stort in elkaar, sta je daar plots met niks meer. Dus rijk zijn is iets reëels hebben. In de grond hebben ze grondstoffen, like Rusland. Afrikaanse landen hebben enorm veel grondstoffen mee. Dus dat is eigenlijk de rijkdom. En natuurlijk, die zijn nu vanuit de BRICS, ja, maar we gaan niet meer iets reëels geven voor jullie fiat, dollar, euro's en dollars en yens en wat is dat er allemaal, we moeten dat niet meer hebben. Vanaf nu moet je ons betalen in goud of in onze eigen munt en dingen die reëel zijn. Dus met andere woorden, als wij niet gaan willen betalen, gaan wij natuurlijk geen van die reële zaken niet meer toegevoerd krijgen. Want ze zijn zodanig groot ook economisch dat ze zich onder zichzelf perfect kunnen beredden. Ze hebben het westerse kabalwereldje hebben ze het niet meer nodig. Dus de hoop is van mij dat Europa zeer snel overstag zal gaan en inderdaad gaat aansluiten erbij. Zodat we misschien hopelijk tamelijk snel die chaos kunnen overstijgen. Maar dus je verstaat, wij hebben die realiteit nodig, maar die realiteit zegt, nu, dat wordt heel veel gezegd door Poetin ook, dus zie, we willen alleen nog, Modi ook van Indië, we gaan alleen nog reële dingen geven, en jullie ook aan ons reële dingen heeft in de ruil. Reëel kan zijn goud, zilver, of kan ook zijn bijvoorbeeld in roepies voor Indië, of in de yuan, of in roebels, noem maar op. Dus, maar ook in goud en andere, maar in realiteit. En US dollar, euro, yen, pond en zo, dat is voor hun geen realiteit meer, dat is brouw. Er zit daar niks achter, dat is gewoon lucht voor hen. Dus ze willen niet meer betaald worden in lucht. Dus denk nu maar even goed na wat dat wil zeggen. Waar komen al onze dingen? Nee, waar komt het? Kom je er al bij waarom we naar een enorme grote chaos gaan? Nee? Het is geen hocus pocus, het is realiteit, die mensen met dat er bezig is. Giving something and receiving. So it's my opinion that the New World Order has already been announced. It's already in the progress of being put into place. And the New World Order is not anything like what Klaus Schwab used it to be. That is very, very interesting. This is why these kind of conversations are so illuminating. Now that is contra to what most people think, but I think you're right. What is interesting is really this whole situation, these ill thought through sanctions against Russia, for example, and of course Russia and China have been. Ik kan misschien al een keer voor denk ik, dus inderdaad, ze hebben dan Rusland, dat dus die militaire actie, dat is eigenlijk geen oorlog, maar militaire actie dat ze moesten doen
De Russen in feite, door de biowapenlaboratoria, door inderdaad een Russische bevolking die in Oekraïne leeft, die constant van 2014 al aangevallen werd en uitgeboord werd in feite. Dus ook omdat de NATO zo dicht kwam in feite, omdat ze heel veel andere zaken in feite daar bezig waren. Een enorm wereldwijd witwasplatform in feite, Oekraïne, een van de grootste ter wereld. Dus er moest daarin gereden worden in feite, militaire politieactie die daar gebeurde in feite. Oké, dat gelijkt natuurlijk op een oorlog. Maar ging nu zeggen, ik ben nu weer mijn draad kwijt, ik heb het niet, ik ga te ver, maar kom even wel terug. Ja goed, kom even terug mensen. For years, building up, solid backings for, or increasing backings for their currencies. But I think it's interesting that if people are questioning the blowback of these sanctions and why. Ja, nu ben ik ermee. Dus de sancties die gebeurden in het kader van de militaire actie. Ja, ze hadden gedacht dat ze Rusland op de knieën gaan krijgen. Ja, Rusland heeft bijna geen krediet. Ik geloof dat ze misschien 5-6% krediet hebben ten opzichte van hun GDP. Dus een gigantisch gezond land, financieel en economisch. Enorm veel reële waarden in hun grondstoffen, ten berde, maar ook op niveau van graan en zakenassen. Dus landbouw ook gigantisch sterk wereldwijd. Dus in plaats daarvan in feite is de roebel is eerst natuurlijk inderdaad naar een heeft eerst een slag gekregen in feite bij de eerste dagen naar de hand. Ja. Is er dan een koppeling geweest of toch een bepaalde koppeling van goud aan de roebel in feite en is de roebel dan gigantisch gestegen in feite en waarde, waar dat nu een van de sterkste munten ter wereld is. Dus ja, dus al wat dat ze proberen de kabal wordt eigenlijk tegen hun gebruikt eigenlijk. They have done nothing but hurt and create this kind of situation you're talking about. Is you only have to look at the proxy for this is the foreign exchange rate for the ruble against the dollar, which Biden had at one point said was rubble. And now we're talking about 58-1 against the dollar when I think it's spiked to 121-1. The ruble appears at this point to be the strongest, bar none, FX currency out there. Any thoughts on that, Bill? That's exactly correct. The ruble actually dropped to 140-1, so it was worth less than 1 penny. Before the war started, it started off in the 70-72 range. Here it is now 58-59. So the ruble has appreciated versus the dollar by 20%. So the sanctions didn't work. And if you think about it, the U.S. is way over leveraged. I mean, we're well, 30% debt to GDP. Got to 100% debt to GDP. That was the answer. Now, if you look at Russia. Ja, als je 100% schulden hebt ten opzichte van je GDP, waar je aangezien wereldwijd als een bananenland of bananenrepubliek. Hij zegt Amerika zit nu op 140% schulden ten opzichte van GDP. België zit ook boven de 100%, dus wij zijn al heel lang geen republiek, maar een bananenlandje. Hè. They are 14% debt to GDP. So they have an extremely clean balance sheet, and they've talked about or currencies as opposed to those. And they didn't actually will accept gold for any trade transaction. So what you see is Russia making steps toward making their currency a real currency, while the U.S. is obliterating their currency by borrowing. Ja, de roebel gekoppeld aan goud, dus we hebben wel een klein beetje moeten terugkomen, maar we zijn er nu volop aan het werken nog. Dus dat er weer een echte goudstandaard is, ten opzichte van de roebel. Dus dat maakt het feit dat dat een hele sterke munt is, terug nu een echte reële munt. En we dan aan de andere kant de US dollar zeggen, maar ook natuurlijk de euro per proxy automatisch rommel is eigenlijk. Rommel, niks waard, nul.
gewoon de waarde dat we er nog aan geven. Maar ja, door het feit dat die macht van Amerika afbrokkelt, gaat die militaire macht, dus met andere woorden, heel die status gaat in elkaar vallen. En dan ga ik eens zien wie dat de rijken en de armen dan zullen zijn. Billions of dollars every single day. I mean, what did they just announce with this so-called Inflation Reduction Act? They're borrowing, what, $780 billion, and it will have nothing to do with reducing inflation, because when you spend money, and that's what they're doing, is spending $780 billion, that's not going to reduce inflation, it's going to stoke inflation. So the West is basically shooting their own feet off, going further into debt, whereas Russia is strengthening and making their currency real. And that's why we are seeing the Russian ruble as the strong FX currency on the planet. I think it's only going to get stronger. And it's going to try to place it safely and give it time. I can actually see the Russian ruble trading at par with the dollar. Wow. Hij doet een serieuze statement, zegt hij. Hij heeft het een beetje tijd natuurlijk, ja, een jaar, 2 jaar. Maar ja, dan spreekt hij van 5 jaar, maar goed, ik denk dat hij het korter ziet. Dat hij zei, het zou me niet verwonderen dat op een bepaald moment dat we 1 roebel voor 1 US dollar gaan hebben, dus pari. Dus ja, dat zou natuurlijk wat anders zijn. Nee, wat we nu over eerst naar 140 voor 1 penny. En nu 58 voor 1 penny. En hij spreekt dus een paar 1 dollar voor 1 roebel. I mean, why not? Well, Andrew, think of it this way. With the U.S. doing what they're doing, the day is going to come where we do have in the market don't work anymore. When I say the rates, I'm talking about the stock market, talking the entire this is going to be incredible. Once the dominoes start to fall, see the Western fan phone, phones, hospital, it's fine. The whole see Russian banks closed. You're not going to see the Russian economy shut down because they're running on a real currency, whereas the Western currencies, and I say the Western currencies, it's basically all currencies that use dollars as reserves in the central bank. Those currencies are going to implode. And it is possible that things get so bad that currencies their inherent or intrinsic value. Ja, in feite zegt hij, ja, alle landen die eigenlijk de US dollar als reservemunt gebruiken in hun centrale bankensysteem, maar dat natuurlijk, ja, hetgeen dat we opnoemen, Europa, de Europese westerse, de USA, Canada, Australië, Japan en dergelijke. Ja, hun munten, hun currencies zouden kunnen, ja, een intrinsieke waarde gaan ervan, wat dat dan eigenlijk zegt, in essentie nul is. Maar goed, volgens mij zijn ze wel bezig aan een ander systeem te bouwen, de Whiteheads, die dat dan hopelijk gaan kunnen opvangen. Maar goed, door de chaos gaan we eens of anders gaan we door de chaos heen moeten. Which is zero, or the value of the paper and the ink that's on the, the notes. I mean, it makes sense, and I think people will look back on these interviews, Bill, and give their head a shake as to why they weren't readying themselves for something like this. And I think. Dus die mens hier, Andrew, heeft ook Bill Holter daar gelijk in, dat hij zegt, ja, er is een krediet, als dat die kredietbubbel die opgebouwd is uit niks, ja, gebakken krediet eigenlijk, gebakken kredietbubbel. Als dat ontploft, ja,
op dat moment is er niks die tegenhoudt dan die munten die door een munt die eigenlijk op die bubbel is gesprongen. Die munten zijn gebaseerd op die bubbel, dus ja, gebaseerd op niks niet meer. Dat ze naar nul gaan, zegt hij. Ja, ik geef je daar gelijk in, zegt Andrew. En dat ja, mensen die gaan terugkijken naar dat soort interviews nu, die misschien zeggen op dat moment, oh, wat is dat dan? Koe. Nee, maar zegt hij wil eigenlijk zeggen, ja, we gaan ze dan ondervinden van oei, we hadden beter geluisterd dan. En inderdaad ons voorbereid, toch zo goed als mogelijk. Maar we hebben niet willen geloven wat dat ze dan zeggen. You're right. I mean, I mean, as a simple. I mean, I think you could ask any person that manages a home, whether it's whether it's a wife or a husband or whoever it might be that manages a home or manages the books of a household. How the hell can you be printing this much money, going into dipping into so much debt, and then raise interest rates, which is, as you say, it's like shooting yourself in the head. How is it possible? How is this thing going to play out? I believe it's a planned demolition. I think this is the plan for, if you want to listen to Biden's proposal of Build Back, Klaus Schwab's proposal, Build Back Better. The only way to build back is to destroy it in the first place. And that's what I think they're doing. It's a plan of demolition. They are going to demolish the financial system and then try to go forward with central bank digital currencies. The only problem is manufacturing from the West, not all of the West, but here in the US, there is no manufacturing. So how do we function without being able to, will China, will Russia, will Brazil, will India, will any of those nations get goods accept the new central bank digital currency? Ja, ze willen in feite zeggen, het is eigenlijk een planned demolition. Dus aan de ene kant de kabal, de Great Reset, willen dus ons systeem volledig kapot hebben, onze economie. Om dan ons te duwen in dus de central bank digital currency. Dus dat er eigenlijk geen cashgeld meer is. Ja, ze zijn er al lang mee bezig. Overlaatst moest ik hier een tramticket kopen. Ik kon gewoon geen cash meer betalen aan de dingen. Dat is ongelooflijk. Nu is dat locatie. Nu moet je daar naar een brok of aan een machine gaan. Alleen gelukkig, ik neem quasi nooit de tram, dat was heel uitzonderlijk. Maar ik wil maar zeggen, ze willen ons volledig daar naartoe duwen natuurlijk. En dan uiteindelijk alles afbreken. En dan dat we met veel, omdat we niks niet meer hebben, dat we dan overgaan naar die central bank digital currency. Dat ze gewoon kunnen ons afpakken wanneer ze goesting hebben. Geen cash geld niet meer, dus geen echt geld niet meer. Daar willen ze ons naartoe brengen. Maar zegt hij, dat gaat niet lukken, zegt hij, want natuurlijk de BRICS, waar dat eigenlijk de zaken gemaakt worden, China, Rusland, waar dat Afrika, waar dat bepaalde Aziatische landen, maar dat de reële zaken uit de grond komen of gemaakt worden, gaan niet meer akkoord zijn om, ze zijn nu al niet meer akkoord om dus die gewone fiat-munten te aanvaarden die eigenlijk kapot zijn, maar die digital currency, die nog minder waard is dan waard, nog veel minder, zegt hij. Dus zegt hij, stel hem de vraag, gaan die landen nog een of andere product willen verschepen naar ons, voor dat betaald te worden door rommel? Ik denk het niet, ik denk het ook niet. I don't think so. I think the only way to do that is if there was an actual, real and verifiable audit of gold reserves in Western central banks. And I don't think you'll see that happening anytime soon, because I think the gold is long gone. I mean, this is, if you start putting the pieces of the jigsaw together, and it's no coincidence. What you're saying has to ring true with anyone with any common sense. And now the other piece of the jigsaw that comes into place all of a sudden, I'm sure you saw the Russian finance ministry announcing its plan to launch its own international standards that's going to compete with the LBMA. And I mean, this is not just about purity and provenance of gold bars. This is about setting a benchmark price for a fair benchmark price in the currencies of the people that they are dealing with that is undiluted by flywheeled derivative inputs.
So suddenly you've got this, not just the BRICS world, probably Saudi, you've got other inputs here. And this is going to suck liquidity out of the paper game, and at a much faster rate than I think anyone ever planned. Thoughts, please, Bill? I agree with that, Andrew. I just go back to Vladimir Putin's original speech early in the day or the day before the operation began. And I've said this probably a dozen times or more. It's very important to read his speech and understand what he was saying. And if you read his speech and you read it with blank or open mind, all the man is saying is they want free and fair settlement. They want to trade. Hij verwijst nog een keer naar de speech die Poetin gegeven heeft, 1 of 2 dagen voor dus de militaire actie in Oekraïne, waar dat hij duidelijk zegt, we willen naar vrije, soevereine landen, waar dat Trump ook naartoe wil. Dus ja, Trump zit ook, de White Hats, dat is, ja, de BRICS zitten daarin, dus naar een vrije trading, vrije commercie in feite, met vrije, soevereine landen, die zorgen voor hun inwoners, elk zorgt voor zijn eigen inwoners, en op een eerlijke manier wordt er gehandeld wereldwijd. Dan zegt hij daar, het is heel simpel, daar gaan we naartoe, daar willen we naartoe. En daar zijn ze dus volop aan het werken om daar naartoe te gaan. They're more than willing to ship their products overseas, but they want something in return. And that's what this is. This is East versus West, and the East is tired of being taken advantage of by sending their goods, or dollars, or euros, or yen, or what have you, currencies that do not have any real value behind them. Basically, the Western currencies, if you want to call them trust us currencies, that's what it is. It's all about trust. It's all about confidence. And what's happened is the East no longer has confidence. Dat onze munten in feite, euro, dollar, yen, Britse pond, noem maar op. Zijn eigenlijk landen die eigenlijk zijn, je noemt het trust us currencies. Dus ja, vertrouw ons maar, kom al in orde, vertrouw ons maar. Hij zegt, nu is het gedaan. Dus de oosterse kant, of dus ja, de Eastleg, dat ze het noemen in feite, waar dat eigenlijk vooral de realiteit zit eigenlijk. Wij hebben eigenlijk, ja, als je nu kijkt naar België, ja, zo niet naar Nederland, wat dat er nu nog in onze grond zit. Misschien in Nederland nog wat gas. Misschien hier moesten de koolmijn bij ons die weer open doen, dan kunnen we misschien wat vergassen, ik weet het niet, of misschien nog wat kolen uithalen. Maar voor de rest hebben we hier gewoon niks. Nul de botten, niks, nada. Dus we hebben die andere landen nodig, of we kunnen niks meer produceren in feite. Ja, we kunnen gelukkig nog, als we landbouwers anders aanpakken en zo, kunnen we natuurlijk zorgen voor eten en dergelijke. Maar ik bedoel, je voelt dat dus niet in orde komt op die manier. In the Western financial system or the Western currencies. And you mentioned Saudi. I think that very well could be the spark that does it all. Once Saudi Arabia makes a formal announcement that they're going to take, a whole list of currencies for oil. Het is Saudi-Arabië die plots een formeel eigenlijk aan de wereld zegt vanaf nu gaat niet onze olie niet meer alleen in US dollar kunnen betaald worden, maar in heel veel verschillende munten. Uiteraard dan vooral van de BRICS, de echte ondersteunde munten, ondersteund door realiteit. Op dat moment natuurlijk ja, zal er nog veel versnellen dat in elkaar stuiken van de markt uiteraard. Alhoewel dat ze nu dat er iets doen, maar formeel hebben ze dat nog niet wereldkundig gemaakt. Ze hebben eigenlijk nog niet wereldkundig gemaakt ook dat ze zouden willen toetreden tot de BRICS. Dat is nog, maar dat is ondertussen al officieus. De geruchtenmolen is al serieus aan het draaien in feite. En er zijn ook al contracten waar je ziet dat bijvoorbeeld olie van Saudi-Arabië naar India gaat. En andere zaken in feite. En dat betaald wordt in Indische roepie. Dus ja, het is echt serieus aan het veranderen, mensen. Op het moment dat dat officieel gaat worden, ja, dan gaat er eigenlijk een enorme versnelling zijn als Saudi-Arabië dat aankondigt. Dus het is nu al zo natuurlijk dat er een
een aantal maanden terug een belangrijke Russisch militair. Dus vanaf nu zijn het de Russen die Saoedi-Arabië gaan verdedigen als er iets is. Dus ze hebben daar een volledig akkoord gemaakt. Dus niet meer de US, je voelt. Saoedi-Arabië is volledig weggegaan uit die US-ommanteling. En ja, een keer dat formeel gaat aangekondigd worden, ja, dan gaat het enorm versnellen. Ja, gelukkig bij plots ja, op een vuurtje dat je plots een bassin benzine erop gooit. What sets this whole thing off? Makes sense, and we're already seeing those footprints, Bill, as you say. I mean, what is a friendly country to Russia right now? Where can you refine a Russian bar? Saudi is still a very close ally and really, when you think about it, they're very much assisting the Indian trade here, where we see a huge amount of, we always had smuggling at around 30. Even the World Gold Council figures 30 tons a month. I think it's actually tripled because, again, Russia very cleverly has done exactly what you've said, which is they have created for a friendly country. If you pay them in gold, they will give you what they feel is a fair price. And a fair price, when they look at the market. But Russia will actually give a discount for goods if they're paid in gold. Dus zegt die Rusland, en dat is Andrew ook, dus heeft nu discounts, dus kortingen eigenlijk. Op het moment dat de betaling gebeurt in roebels of in goud. Dus wordt er eigenlijk voor gas bijvoorbeeld minder gerekend. Dat is ook logisch. Het is weer niet te maken dat ze de een favoriseren boven de ander, maar het heeft te maken als iets reëel geeft voor iets reëels, ja, dan ben ik er ook beter van in Rusland. Dus daar komt het op neer. Het is gewoon, ja, dat zijn de bewijzen van de eerlijke handel. That's increased smuggling in Indian smuggling from 30 to 90 tons, 60 to 90 tons a month, and we're seeing this. And as you say, this is part of what you've just been talking about. It is Russia creating this discount, but on the other hand, they also know that gold priced anything under $2,000 or thereabouts is a massive discount. So really, they're doing two things here. They're assisting in the draining of physical supply into Russia, which of course anything excess goes to China and they pay in rubles and it's a win-win. And this is all going on under the noses of these fools who continue to take short positions on the COMEX in this blinkered, siloed world. Amazes me, Bill. It just blows my mind. Actually, I think it is probably key to watch the ruble. Say if you saw the ruble get down to the range or up to the range of 52.50 or in the high 40s, what that's going to do, launch. Remember, dollars right now. Yeah. Well, once you see the ruble under 50 or over 50, it's inverse. Once you see a number in the 40s, then you're going to see a huge bid under the price of gold. And I think that will also inherently affect rates between basically what is that situation. And I think Putin can do it by dividing his time, letting the West get weaker and he's get stronger. Well, as you say, that's the other side of the. Ja, dat duidt nu dat er dus dat Poetin tijd heeft en dat hij vanuit de BRICS in feite, maar Poetin is er nu wel een belangrijk gezicht van op dit moment, ook van de Whiteheads uiteraard. Je laat in feite de westerse wereld verzwakt altijd maar, de oosterse wereld of de oosterse wereld maar niet zijn, East, met dan ook de Afrikaanse landen erbij en zo verder. Dus sterker.
En ondertussen de roebel moet je bekijken, zegt hij, op het moment dat we onder de 50 gaan naar 48, 49 voor roebel. Voor of omgekeerd zegt hij, dus voor 1 penny. Dan ja, op dat moment in feite ga je zien in feite dat er een enorme inversie gaat gebeuren. Dus dat ook de FX rates, dus de foreign exchange, dus de muntwaardes in feite ook serieus gaan dalen. The great reset, and I thank you for sharing your thoughts on that, because it's illuminating to look at to stretch the mind here and look at the bigger picture. But thank you for that, because that's really interesting. My pleasure, Andrew. Well, before we wind up, Bill, I suppose you must be quite pleased also with the fact that for years and years, how many years is it that we've been talking about metals market manipulations, and you've got the likes of Dat hij moet wel blij zijn, zegt hij. Dus, hoe lang praten we al niet samen over het feit dat dus de goud- en zilvermarkten en andere grondstoffenmarkten compleet vervalst zijn, compleet gemanipuleerd zijn. Dus via die naked papiershorting, dus verkopen op papier dingen dat je niet hebt. En dat dus eigenlijk toegelaten wordt. En zegt hij, ja, natuurlijk wil alluderen, we gaan ze praten, dat wil alluderen op het feit van, en nu is het dus het moment waarschijnlijk aangebroken dat alles zal ontploffen. Industry apologists out there arguing it could not possibly happen on an industrial scale. And then we see the DOJ charging JP Morgan with, on an industrial scale, being a criminal enterprise. And finally, we've got a few, let's hope it doesn't end up in a slap on the wrist, but we've got at least the spoofing element being, even though the RICO charges really didn't follow through, which they should have, but at least we've got the spoofing element, i.e. the game put out on the table. And once the game, the shell game is on the table, it becomes a little bit hot to handle. So you must be fairly pleased in seeing this many years of efforts that we've all put into saying this has been happening, and industry apologists saying we're all conspiracy nuts, and they seem to have gone away. Bill, have you seen any of them pop up? I haven't. How many felonies does JP Morgan have to plead guilty to before they get shut out of the gold market? And I think, what is it, 5? Ja, ik denk dat JP Morgan 5 of 6e maal dus schuldig pleit voor de rechtbank in Amerika. En voor dus dat soort manipulaties, dat ze nu al dus 5e of 6e keer eigenlijk in feite voor de rechtbank moeten verschijnen op zeer hoog niveau natuurlijk. En dus telkens malen schuldig pleiten in Amerika. Dan moeten ze zware boetes betalen. En dat doen ze gewoon maar verder. Dus dat is ongelooflijk dat dat kan. Maar dat kan natuurlijk omdat de USA altijd die militaire en hele zware macht is. Met natuurlijk de UK-committee van 300. Dat ook maar het gaat niet over dat vandaag. Die daar eigenlijk nog een keer achter zit. En dat ze die militaire macht uitspeelden. Van oké, je moet niet uit of je niet zwijgt. Je gaat een keer je land aanvallen of ga een keer dit of dat doen. Dus hele smerige zaken natuurlijk. En dat natuurlijk, doordat er daar een gigantische macht aan de andere kant is, wordt nu wel serieus afgezwakt. En hebben we misschien een kans, hopelijk, dat het nu allemaal naar boven komt. Now, and this is the 6th one. So this is, we're so far down the line now. I remember after the 1st and 2nd one, I was jumping up and down saying, this is proof we were right all along. But now we're on number 6, and you don't see anything going up the chain of command, and it should go all the way to Jamie Dimon. How is he still chairman of that company? How does he retain his position and get paid more and more every single year while his bank is pleading guilty to felony charges? It's an illustration of a banana root. It's an illustration of the breakdown of the rule of law. Yeah, as you say, it breaches all the way up the chain because, for example, Nowak was sitting on the fix, and anyone sitting on the fix
is basically sitting at board level position, which would, of course, be overviewed by the likes of the top CEOs that would have been overviewed by Diamond, and they must have been aware of what's going on. So you're right, it should have gone all the way up the line. Sadly, it hasn't, and it probably never will, because probably on the other side of things, they are an agent. They have been an agent for, and even it came out in court that they were acting on behalf of central banks. So I guess really, we've probably got as much as we'll get. But Ja, zegt de JP Morgan in feite, ja. Dus ja, treed op. Dat is in die rechtbank uitgekomen voor central banks. Maar ja, denk verder. Central banks zijn een Rothschild. Dat zijn eigenlijk geen centrale banken. Dat zijn private banken. En uiteraard Cabal daarboven. Die Club of Rome, Committee van 300 enzovoort enzovoort. Die daar allemaal boven staat. Dus het is één grote infiltratie. Een grote internationale gigantische maffia, waar dat de gewone maffia van verbreekt, maar volgens mij de gewone maffia wordt ook gebruikt door diezelfde kabal. Dus het is allemaal gefiltreerd en het is allemaal gecorrumpeerd dat je maar kunt indenken, waar dat je, vanaf dat je begint na te denken of dat nu een supermarkt of een universiteit is of een school of gelijk wat, of dat nu de lijn met de tram en noem maar op enzovoort. Het is allemaal gefiltreerd, gecorrumpeerd door die kabal. at least we know that it's out there. At least it's out there, and no longer can they pull the wool over people's eyes and say, no, this is impossible. It's not possible. It's been proved. But as you say, it's fallen short of what we should have. Well, obviously, let me go back to 2013, where the CFTC said that they found nothing actionable. They didn't say they didn't find anything illegal. They said they found nothing actionable. And my take on that was, when they said nothing actionable, what you just mentioned about JP Morgan, years ago, Goldman Sachs and others were acting as conduits, if you will, for central banks. I think it's pretty obvious that that's what has happened to these banks. And that's why you always see slaps on the wrist. Companies not being shut down and obliterated like Arthur Anderson was. Yeah, you're right. You know what, Bill? I mean, I love these kind of conversations. It's nice to have you here. I know that we've been struggling with bandwidth today. I know that you're on satellite and that we have a bit of a delay here. So hopefully it doesn't look like I'm talking over you sometimes. But we gaan het hierbij laten, mensen. Dus ik ga even het schermpje stoppen met delen. En voilà, dus ik hoop dat je er iets aan hebt. Het is heel belangrijk. Dus de collapse, de ineenstorting van heel onze wereld zoals dat we het nu kennen, is volop bezig. We zitten in de oog van de storm. Of dat je het nu ziet of niet ziet, neem maar voor me aan. Zoals dat de Andrew dat pas zei. Mensen gaan terugkijken naar bepaalde filmpjes en interviews later gaan zeggen, we dachten dat ze een beetje zotjes waren, daar een beetje psychologisch gestoord. Maar het was dus duidelijk dat ze ons serieus aan het voorbereiden waren voor de hele zware dingen die komt. Ik probeer dat ook te doen met jullie. Ik probeer heel eerlijk en heel zoveel mogelijk te streven naar de echte waarheid te brengen naar jullie. En het is ook heel belangrijk dat je begrijpt dat je ook moet openstaan om te luisteren naar wat het financieel, economisch gebeurt. Want dat is eindelijk is dat de ruggengraat van alles, mensen. Geld en macht is wat dat het over gaat. Door dat geld creëren ze macht in feite. Het gaat niet alleen over geld, het zijn die twee samen in feite, dat de kabal constant naartoe streeft in feite. Ons volledige slavernij houden, ons voor een heel groot deel uitroeien, ons robotoïden van ons enzovoort enzovoort. Dus het komt erop neer in feite, bereid je een beetje voor als je kunt, als je financieel kunt. Ik zelf kan ook niet veel doen op dit moment, maar goed, dat is mijn eigen situatie. Daarmee stop ik niet met jullie te proberen in te leggen, dat je toch inderdaad jullie best zoveel mogelijk probeert voor te bereiden. Dat betekent in feite, probeer water aan te leggen, probeer wat eten, dus zaken die niet rap vergaan in feite, droge waren, rijst,
pasta's, conserven, zelfs al is dat niet je natuurlijke gang van zaken, dat je conserven of bokalen binnenpakt, dat doet dat nu toch maar. Zaken die niet direct vergaan. Want de timing, wanneer dat, we zitten in de oog van de storm, dat is duidelijk. Het zijn te veel aanwijzingen dat dat volop bezig is. Maar goed, dat weet je nog altijd niet. Dat is net met een echte storm, weet je nog niet wanneer gaat die storm juist daar passeren. In feite, die timing is onmogelijk, voor niet te zeggen zeer moeilijk, maar zelfs onmogelijk om te doen. Maar wat je wel kunt doen, bereid je voor in feite. Probeer ook een beetje altijd een klein beetje kaart in huis te hebben. Zet dat aan de kant, komt dat niet aan. Zet dat een beetje aan de kant. Moest er dan een keer op een bepaald moment komen dat je niet meer aan de ATM's kunt of dat je niet aan geld geraakt, dat je toch een beetje geld in huis hebt. En als je kunt natuurlijk, probeer een beetje fysisch zilver of fysisch goud aan te kopen in feite. Ik kan het niet, maar goed, jullie kunnen het misschien wel proberen te doen in feite. Dus dan hoop ik dat ik jullie terug een stukje geholpen heb om jullie voor te bereiden naar de zeer, zeer nabije toekomst. Moedige leeuwinnen en leeuwen, dank dat je de moeite gedaan hebt om tot het einde te luisteren. Degenen die er nog zijn natuurlijk. En tot hopelijk binnenkort. Dag.